Wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Geliefde broeders en zusters, vorige week zijn we gestart met het onderwerp obstakels op de weg naar het huwelijk. En vanwege het belang van dit onderwerp hebben we dat opgesplitst in 2 delen. Vorige week hebben we een aantal obstakels benoemd en genoemd en vandaag zullen we de rest hiervan benoemen. Maar dit betekent niet dat dit het enige is wat wij met z'n allen ervaren. Dat zijn niet de enige obstakels die er zijn. Uiteraard zijn er veel meer, maar we hebben ons beperkt tot deze obstakels vanwege het feit dat we deze heel vaak tegenkomen in ons dagelijkse leven. Het eerste waar we mee zijn begonnen, om even een link te maken met de vorige preek. Het eerste waar we mee zijn begonnen vorige week, geliefde broeders en zusters, zijn de hoge verwachtingen. Heel veel mensen hebben hoge verwachtingen van het huwelijk. Heel veel mensen vergelijken de realiteit met wat zij in series meekrijgen. Of in kranten of tijdschriften lezen. Of in verhalen en boeken. Weet dat je hier over een levensproject spreekt. Dat kent haar mooie kanten, maar ook uitdagingen en verantwoordelijkheden. Dus het moet niet een obstakel zijn dat je niemand die je op maat hebt gemaakt. Dat je niemand kunt treffen die jij op maat hebt gemaakt. Want je hebt een bepaald beeld voor jezelf gecreëerd. Dat vormt een obstakel voor veel jongeren die de weg van het huwelijk willen bewandelen. Aan de andere kant heb je overmatige angst die er is. Vanwege de problemen die we vandaag de dag die dominant beginnen te worden. Het is een fenomeen geworden dat gezinnen problemen ervaren. Dat er bepaalde zaken die ervoor zorgen dat de man en de vrouw uit elkaar gaan. Weet dat jij over jouw eigen huwelijk gaat. Dat de andere mensen het verkeerd doen. Dat moet geen belemmering zijn. En dat mag geen obstakel vormen op jouw weg naar het huwelijk. Leer van de fouten van anderen om jouw eigen leven te corrigeren. Of te verbeteren. Of dat jij een betere voorbeeld gaat geven. Wees van de personen die het goed hebben gedaan. En kijk niet altijd naar de negatieve kanten hiervan. Een derde wat we hebben benoemd is alternatief. De haram alternatief die toegankelijk is voor iedereen. Het is heel makkelijk om in zonde te vervallen. Het is heel makkelijk om overspel te plegen. Echter moet dat geen vrijbrief zijn, geliefde broeders en zusters, om te zeggen er zijn zoveel obstakels op de weg naar het huwelijk, dus ik ga maar de haram weg bewandelen om mijn lusten te bevredigen. Nee, heb geduld, neem de juiste, de nodige maatregelen en Allah subhanahu wa ta'ala zal jou in staat stellen om uiteindelijk jouw doel te realiseren. En een van de obstakels die we hebben benoemd zijn de hoge bedragen die gevraagd worden als bruidsgeld. En dat is ook een serieus obstakel, want als we kijken naar onze realiteit, iemand die gestudeerd heeft, ja, die kan nooit zulke hoge bedragen betalen. We zeggen hier niet mee, we zeggen niet, met deze woorden zeggen we niet dat je geen bruidsgeld moet geven, want dat is iets wat Allah subhanahu wa ta'ala voor ons vast heeft gesteld. Maar wees realistisch. Kijk naar de gewoontes. Kijk naar het vermogen van de persoon die het moet betalen. Laat hem niet leningen gaan afsluiten om uiteindelijk bruidsgeld te betalen. En vijfde, en dat zijn de zaken die we vandaag willen benoemen. Vijfde, geliefde broeders en zusters, is een fenomeen die wij met z'n allen beginnen te ervaren. Een bruiloft moet zoveel €1000 gaan kosten, anders heb je geen huwelijk. Dat er een zaal gereserveerd moet worden van een paar €1000. Niet omdat er geen alternatieven zijn, maar om vanwege aanzien en hoe anderen naar jou zullen kijken. Dat er bepaalde cateringen worden gevraagd. Misschien zullen de catering-eigenaren niet blij zijn met deze woorden. Dat er cateringen van 11.000, 15.000, €20.000 worden gevraagd om eten te serveren waarvan misschien 5% of 10% wordt gegeten en de rest belandt in de prullenbak. Hoe kan een gelovige zijn leven starten met ongehoorzaamheid tegen Allah subhanahu wa ta'ala? Deze zaken zijn verboden in de islam. Dat jij meer gaat uitgeven dan wat je daadwerkelijk nodig hebt. Of is wat mensen zeggen voor ons belangrijker dan wat Allah subhanahu wa ta'ala van ons verwacht? Het is een keuze die je moet maken. Ga ik mensen tevreden stellen of ga ik Allah subhanahu wa ta'ala tevreden stellen?
Ga ik een bord van 100 euro bestellen waar je misschien een paar hapjes van gaat eten en de rest gaat weggooien? Is dat hoe een gelovige zijn spirituele reis samen met zijn echtgenoot dient starten? Of is het alleen maar voor de show, zodat er foto's worden gemaakt en op social media gedeeld kunnen worden? Weet waar je aan begint. Je begint aan een project die Allah subhanahu wa ta'ala voor jou heeft gewild. En als dat een voorwaarde was, dan had Allah subhanahu wa ta'ala dat voor ons gewild. Als dat een belangrijke iets, dan was de profeet sallallahu alayhi wa sallam ons daarvoor gegaan. Zodat wij in zijn voetstappen kunnen treden. En we moeten onderscheid tussen het te veel van iets doen en vrijgevigheid. Hiermee zeggen we niet dat je alleen maar een vrouw van haar huis gaat nemen en naar jouw eigen huis zonder een gerespecteerd bekendmaking te realiseren. Dat mag ook niet de bedoeling zijn. Sommige mensen kunnen mijn woorden interpreteren als een vrijbrief. Je hoeft geen bruiloft te geven, maar wees realistisch. Als je het kunt veroorloven, doe dat met mate. Zoals Allah subhanahu wa ta'ala dat heeft gewild. En in alle ergste vormen die er zijn. Heb je te veel van iets gemaakt? Wees creatief. Ga dat eten niet weggooien in prullenbak. Maar probeer een voedselbank te vinden en wie je dat kunt doneren. Er zijn mensen die geen eten hebben. In Nederland, ja, er zijn ook in Nederland mensen die geen eten hebben. Ga op zoek naar mensen en wie je dat kunt geven. Dan doe je daarmee op zijn minst iets goeds. En het vormt zeker voor velen een belemmering als dat een voorwaarde wordt. Van je mag met mijn dochter trouwen, we kunnen met elkaar trouwen als we zo en zo'n bruiloft gaan geven van zoveel 1000 euro's. Waarom? Ik zou zeggen, investeer dat bedrag in jullie toekomst. Investeer dat bedrag in iets waar jullie wat aan hebben, waar jullie kinderen wat aan zullen hebben. Dus daarom is het heel belangrijk om even je emoties opzij te schuiven en vanuit het verstand als gezin, als familie na te denken. Hoe kunnen wij een gezegend samenkomst creëren? En zesde, dat is ene laatste. Zesde, geliefde broeders en zusters, is ook een... Ik wil het geen fenomeen noemen, maar het is in ieder geval iets wat we regelmatig tegenkomen. En dat is het feit dat sommige, ik zeg niet alle, sommige van de ouders, een man die om de hand van hun dochter komt vragen, dat ze hem weigeren. Niet vanwege zijn geloof of vanwege zijn gedrag, maar puur vanwege het feit dat hun dochters een bron van inkomsten is geworden. En dat willen ze niet kwijt. Vanwege de liefde die de persoon voor het wereldse heeft, weigert hij elke man die om de hand van zijn dochter komt te vragen, omdat hij gebruik wil maken van die paar centjes die hij hier achter zal laten. Die hij hier achter zal laten. En over wie de kinderen ruzie gaan maken als het gaat om erfrecht. Sommige mensen vanwege hebzucht zorgen ze ervoor dat ze elke weg van een huwelijk belemmeren, opdat zij als de enige hiervan mogen profiteren. Tegen dit soort mensen, en gelukkig zijn ze een zeer kleine minderheid. Tegen dit soort mensen zeg ik, wees ervan bewust dat je op een dag voor Allah subhanahu wa jalla gaat staan. En dat hij jou hierover gaat ondervragen. Waarom heb jij je dochter onrecht aangedaan? Waarom heb je haar op deze manier onrecht aangedaan en je hebt haar beperkt in iets wat ik voor haar heb gewild? Dat is Allah subhanahu wa jalla. Iets wat Allah voor haar heeft gewild, dat zij op een halal wijze haar leven met een andere man kan delen. En het kan in sommige gevallen ook andersom zijn, al klinkt dat heel vreemd. Zulke personen moeten beseffen, geliefde broeders en zusters, is dat Allah subhanahu wa jalla de inkomsten die ze hierdoor krijgen, dat ze niet gezegend worden. En dat ze niet in staat worden gesteld om hiervan te genieten, of hiervan te profiteren. En het laatste wat ik met jullie wil delen, geliefde broeders en zusters, is ook een obstakel die we tegenkomen. En ik spreek vanuit ervaring, ik spreek vanuit de realiteit. Het zijn niet alleen maar theologische teksten die wij naar voren halen, maar dat is de werkelijkheid. Het laatste, geliefde broeders en zusters, is een beeld wat sommige ouders hebben. De man
die met mijn dochter gaat trouwen, of andersom. In sommige gevallen de vrouw die met mijn zoon mag trouwen, moet die kenmerken en die kenmerken hebben. Dat is 1. En ze moet van die stam en die stam afkomen, anders niet. Ik heb zelfs gevallen meegemaakt waarbij zowel de man als de vrouw uit 1 stad komen. Maar omdat ze uit verschillende stammen komen, was de vader het oneens met het huwelijk. Laat staan mensen die uit een ander land komen of mensen die een andere huidskleur hebben. En deze personen beseffen niet dat ze iets neerzetten waar de profeet sallallahu alayhi wa sallam ons voor heeft gewaarschuwd. Hij zegt, beste mensen, idha ataakum, als iemand naar jullie komt voor het huwelijk, man tardawna dinahu wa khuluqah. Hij noemde 2 voorwaarden. Zijn godsdienst en zijn gedrag. Dat zijn de enige 2 voorwaarden die jij moet onderzoeken op het moment dat iemand jouw dochter ten huwelijk vraagt. Hoe is zijn geloof? Is hij een persoon die de rechten van Allah subhanahu wa ta'ala en de plichten nakomt? Of is het iemand die buiten de regels treedt? Is het iemand die een goed gedrag heeft of niet? Want je kan bepaalde mensen krijgen met religieuze kenmerken, uiterlijke kenmerken krijgen. Maar als je naar hun gedrag kijkt, dan is dat onder het niveau. Dus deze 2 zaken zou je als een voorwaarde neerzetten op het moment dat jij akkoord gaat of niet. En je mag niet gebruik maken van deze positie die je van het geloof hebt gekregen om jouw dochter of om jouw zoon te beperken in haar vrijheid en in haar bewegingsruimte. Wees een stimulans, wees een rolmodel, wees een voorbeeld. Help jouw dochter of jouw zoon om de juiste en de geschikte partner te vinden. Beperken en alles tegenwerken is niet de weg die wij van onze profeet sallallahu alayhi wa sallam, of die hij ons heeft geleerd. Wees realistisch en wees ook bewust van de verantwoordelijkheden die je van Allah subhanahu wa jalla hebt gekregen. Mogen Allah subhanahu wa jalla ons in staat stellen om de juiste beslissingen te nemen en om onze kinderen, de jongeren, de mannen en de vrouwen te helpen en te ondersteunen goede keuzes te maken. Aqulu hadha al-qawl wa astaghfirullah li wa lakum wastaghfiruhu innahu ghafurur rahim.